kent, Stef Blok. Stef Blok, ja. Ja, wat vind je van die keuze? Nou, verrassend, maar een hele goede keuze. Want Stef Blok is heeft zich in het verleden bewezen als een hele goede minister. Bovendien is hij enorm scherpzinnig en heel grappig. En ik denk dat hij dus heel geschikt is voor deze functie. Had je het verwacht? Nee, helemaal niet. Omdat ik had verwacht dat iemand uit de buitenlandse zaken zou worden. Hè, die zou worden gekozen. Maar hij lijkt me prima geschikt hiervoor. Oké. Nou, we gaan het zien natuurlijk hoe hij het gaat doen. Straks praten we verder over een nieuwe bundel die vandaag wordt gepresenteerd. Woest, de kracht van de verontwaardiging. Eerst even.